festijn wat ooit in de kernhel gehooid is. En dan hebben we natuurlijk veel mensen nodig die als vrijwilliger de dienst doen. Wat gaan we vanavond doen? We krijgen dadelijk eerst een presentatie over het BCL-treffen, wat we uiteindelijk gaan doen. Het BCL dat duidt dus een treffen waar je ieder jaar of toewijzen aan een vereniging. Daar kun je zich voor aanmelden en dat krijg je echt toegewezen. Het eigenlijke van het treffen is dat er zoiets nou van salarisverenigingen komen en die houden in een optocht en ja, die treffen zich dan. En Jan Oos was de secretaris en op het moment denk ik ook wel de manager van het geheel. Ja, welkom, Jan Oos, ik ben de manager van het hier ben. Wat ik wil u vertellen, ik ga u vertellen wat we precies gaan doen in die 4 dagen het BCL-treffen zal doen. Het eigenlijke BCL. Wat ik al zag, verkeersleiding Vrienden is uniek. De bewaking 's nachts is op dit moment loopt dat ding niet. Ik weet niet helemaal zeker, maar de helft is geregeld. En dan is er nog een keer een opoverliggende geluid op vrijdag, waar we nog geen probleempjes hebben om de mensen te dwingen aan. En zo kunnen we best nog wel bij hoeken. Dus als je nog een tijd hebt of je weet nog één is wat dat zou je willen doen, geef het in godsnaam op en dwingen om hier te komen. Dan hebben we nog een bedankwoord. Op zaterdag 15 april 2006 zal hier in Don Bosco waarschijnlijk een grote feest op de plaats vinden. Ik wil u allemaal hapjes, drank, alles voor niks. Er zal een band zijn als alles goed is. Dat moet allemaal geregeld worden. Alleen de datum is vastgesteld op 15 april. Moest het vroeger vanwege vele gebeurtenissen. Dan gaan we dus nu weer met de individuele presentatie. Maar ik heb ze. Even allemaal naar de zaal willen komen. Dus horecapersoneel even in deze groep. Noem het één. Een stukje beter, die kreeg je.